De namme bekendheid van Essent is in 15 jaar tijd heel groot worden door de sponsoring van het reetriden. Het is bedrohelijk was duidelijk dat dat effect nou wel uitwerken is. We hebben het gevoel dat we inmiddels, zeg maar, ja, als ik het plat mag uitdrukken, eruit gehaald hebben wat erin zit. En dat we een beetje aan het plafond zitten van wat je met schaatssponsoring zou kunnen doen. Tialf krijgt nou nog een groot bedrag van Essent. Hoe groot dat bedrag is, willen beide partijen net zeggen. Het spijt Tialf-directeur Derks dat het energiebedrijf ermee ophoudt. Ten eerste is het natuurlijk heel jammer dat een grote sponsor als Essent uit het schaatsen stapt. Ze hebben veel betekend voor schaatsen, maar zeker ook voor Tialf. Ja, we zijn er niet geheel door verrast. Het hing al een beetje boven de markt voor de schaatsport. Ten aanzien van Tialf is het zo dat ons contract met hun zeg maar al afliep. Dus wij waren al bezig om te kijken hoe we zeg maar met een energieconcept een energieleverancier, en dat kan alsnog Essent zijn, weer aan ons zouden kunnen binden. Derks schreeuwt Essent dus nog net heel dal aan. Ik sluit nog niet uit, geheel uit dat Essent aanblijft, maar daarmee zeg ik ook niet dat ze wel aanblijven. Wij komen met een nieuw energieconcept voor Tialf en daar zullen energieleveranciers in geïnteresseerd zijn. De Tialf-directeur hoopt dus dat Essent mij helpen wil bij het energiezuinig maken van de e-stempel. Maar ja, dat is wat oors als een haatsponsor. Wij denken dat een nieuwe sponsor te vinden is voor in ieder geval dat bedrag en misschien zelfs wel meer. Bij oudering van het Olympisch seizoen 2013-2014 is de sponsoring van Essent definitief voorbij.